Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat er nog steeds geen enkele duidelijkheid is over de rol van Curaçao. Het gaat natuurlijk over de berichten die deze week verschenen dat Maria Corina Machado van Venezuela naar Curaçao zou zijn gegaan en vandaar naar Noorwegen, waar zij net te laat was voor de ceremonie van uitreiking van de Nobelprijs. Maar ze heeft wel nog uitgebreid met de pers gesproken. Maar het punt dat zij van Venezuela naar Curaçao is gekomen, is volgens minister-president Pisas nog steeds niet officieel bevestigd. Sterker nog, Pisas heeft geen enkele informatie gekregen. Hij heeft gesproken met de ministers van Buitenlandse Zaken en van Defensie in Nederland, maar daar is hij ook niet veel wijzer geworden wat de officiële informatie betreft. Hij heeft vragen gesteld aan de consul van Amerika in Curaçao, maar daar heeft hij ook geen bevestiging gekregen. Dus de minister-president was gisteren een beetje zichtbaar gefrustreerd over het feit dat de regering buiten het geven van informatie wordt gehouden. Wat zich precies heeft afgespeeld, dat weten we niet. We hebben het allemaal gelezen in de internationale media, dat Machado vanuit Venezuela is gehaald, of er ook nog via een contact op Aruba nog een rol heeft gespeeld, dat weten we allemaal niet. Er zijn ook media die melden dat zij al langer op Curaçao zijn geweest. In die zin blijven we in het duister tasten. En de minister vindt het bezwaarlijk dat hij niet officieel op de hoogte is gesteld. McWilliam stelt vragen over gevolgen voor het land. Dat heeft ook te maken met de situatie rond Maria Corina Machado. Volgens staatslid Giselle McWilliam moet er meer duidelijkheid komen. Ze wil van de minister-president verschillende zaken weten, want de betrokkenheid van Curaçao kan gevolgen hebben voor de internationale positie, de veiligheid en de economische en diplomatieke relaties met Venezuela. Aldus McWilliam. Ze heeft daarom via de statenvoorzitter verschillende vragen aan Pisas gesteld. Maar, zoals we net bekend maakten, de minister-president is op dit moment ook nog niet officieel op de hoogte gesteld. Advocaten willen Nuto naar Curaçao halen, dat meldt de Extra vandaag. Gisteren behandelde het Hof van Justitie de zaak van Irvin Nuto Wawu pro forma. Hij ging in een hoger beroep tegen zijn vonnis nadat hem op 23 september 2025 levenslange gevangenisstraf was opgelegd. Hij zit vast in Vught in de extra beveiligde inrichting, maar daar zijn de regels strenger geworden. Zo heeft hij geen recht om naar buiten te gaan, heeft hij geen raam meer, heeft hij geen contact meer met al zijn advocaten. Dat is allemaal beperkt en daarom willen de advocaten op Curaçao proberen om Nuto naar Curaçao te halen. Ze hebben het Nederlandse OM ingevraagd in te grijpen in het feit dat er geen contact mogelijk is met Curaçaose advocaten. En nu laten ze dus daadwerkelijk weten dat ze gaan proberen dat hij naar Curaçao komt, omdat het leven in Vught onmenselijk geworden is. Cooper spreekt over toekomst koninkrijk. De vicepremier van Curaçao, Charles Cooper, sprak deze week tijdens het 36e congres Interexpo 2025. Hij legde uit dat volwaardigheid een verantwoordelijkheid is van elk land binnen het koninkrijk, maar ook een gezamenlijk doel dat rust op vertrouwen, wederzijds respect en stabiliteit. Hij sprak namens premier Pisas en benadrukte het belang van een stabiele, volwassen en toekomstgerichte relatie binnen het koninkrijk en stelde ook dat Curaçao klaarstaat om actief hieraan bij te dragen. Statenleden sluiten congres af, behalve de vicepremier, was er ook een delegatie van het parlement van Curaçao aanwezig tijdens de Interexpo-conferentie. Het stond in het teken van 15 jaar na 10-10-10. Tijdens het congres werden verschillende hoofdthema's behandeld, waaronder de toekomstvisie voor het Koninkrijk, sociaal rechtvaardig onderwijs en de wederzijdse wensen van Nederland en de landen in het Caribisch deel van het Koninkrijk. De Curaçaose delegatie nam deel aan de discussies met de verschillende sprekers. En er was een ruime Curaçaose delegatie. Die bestond uit mevrouw Giselle McWilliam en Quincy Kirigori. Die waren panelleden. Ook voorzitter Virgino Braunbeel was aanwezig. David Severina.
Roetmilde Lamoni Cecilia, Ramon Jong, Francis Laurens en Maria Nita. Dus een grote Curaçaose delegatie. Nieuwe kantoren Politour in Westpunt, die werden gisteren geopend door de politie, door minister van Justitie Shelton Hato en ook door minister-president Kilma Pik-Pisas. De Politour-kantoren zijn speciaal bedoeld voor het toeristengebied in Bandabau. En minister Hato zei dat de Politour-agenten in het hele gebied diensten zullen verlenen om zo een beter toezicht, veiligheid en bescherming te bieden. Het gebeurt voornamelijk aan toeristen, maar ook aan bewoners van Bandabau. Huis in de brand in Salinha. Gisteren kreeg de brandweer een melding van een woningbrand aan de Caminha Salinha. Er werd een politie-eenheid en brandweer gestuurd. En bij aankomst troffen zij een woning aan de zijkant van de weg aan die volledig in brand stond. De politie sloot de weg af zodat de brandweer haar werk kon doen zonder gehinderd te worden. Door het snelle optreden van de brandweer kon het vuur worden bedwongen en werd ook voorkomen dat een verder uitbreiden en gevaar opleverde voor de naastgelegen woning. Dat is dus gelukt. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo terug met meer nieuws. Bida te mobilier. Ibo merece uma maneira mais fácil para atender boa assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo consta na boa alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue voor de App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Vamos celebrar com Extra su 50 aniversario. Com tremendo super mega campanha 50 años. Regalando más de 50.000 florines premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas. Estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigidaire, cama, bondi gasolina, bondi comida y hobby más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra Tour Dia, subir mi website www.extra.cw y participar para Botadeno. ¡Suerte! Curaçao is begin deze maand begonnen met het project Tuma Bo Permit. In het Nederlands haal je vergunning op. De toelatingsdienst op Curaçao heeft laten weten dat ze van 1 tot en met 5 december 772 personen daarbij hebben geholpen. Volgens de overheid laat dit aantal zien dat veel mensen stonden te popelen om hun verblijfsvergunning op te halen. Tijdens het project krijgen zoveel mogelijk mensen de kans om hun verblijfsvergunning in de vorm van een stempel op te halen. Personen die een positieve beslissing hebben ontvangen en alle benodigde originele documenten bij zich hebben, hoeven geen afspraak te maken. Ook voor de rest van de maand zijn er speciale dagen waarbij de mensen hun stempel kunnen komen ophalen. Van maandag tot en met donderdag tussen 8 en 3 en op vrijdag tussen 8 en 12. Geen inflatie in Aruba in 2025. Dat heeft de minister van Economische Zaken, Financiën en de primaire sector, Jeffrey Wever, bekendgemaakt. Hij maakte de cijfers bekend en daaruit komt naar voren dat in 2024 er nog een inflatie was van 1,7%. Maar voor heel 2025 wordt een inflatie van min 0,1% verwacht. En dat laat zien dat er in die zin geen, eigenlijk met min 0,1% geen sprake is van inflatie, maar eerder van deflatie. En de minister heeft laten weten dat het prijsniveau in een land directe impact heeft op de koopkracht. Dus in die zin is het goed dat er geen inflatie is geweest. We blijven nog even op Aruba, want daar vond zich een heel bijzonder incident plaats. Woensdag met een vlucht van KLM. Er zat een rat in het vliegtuig. Het vliegtuig kwam van Amsterdam naar Aruba. Er ging nog wel een groep passagiers naar Bonaire, maar van daaruit is het leeg naar Amsterdam gegaan.
omdat het gevaarlijk is met het beest te vliegen. Het kan aan kabels knagen en het is ook onhygiënisch. Veel mensen werden hiervan de dupe en moesten later naar Amsterdam worden gevlogen. Dan gaan we naar internationaal nieuws, want Venezuela veroordeelt de inbeslagname van de Venezolaanse olietanker door de VS. Ze noemen dat een daad van maritieme piraterij. De Venezolaanse president Nicolás Maduro hekelde gisteren de inbeslagname van de olietanker. En hij sprak inderdaad over maritieme piraterij en zei: ze hebben de bemanning ontvoerd, het schip gestolen en een nieuw tijdperk ingeluid. Het tijdperk van de criminele maritieme piraterij in het Caribisch gebied. Hij bevestigde dat Venezuela zijn schepen zal beschermen om de vrije handel van zijn olie over de hele wereld te garanderen. Er zijn nog steeds heel veel vragen over de actie. Het Amerikaanse ministerie heeft beelden vrijgemaakt dat de skipper, zoals de tanker heet, voor de kust van Venezuela is overgenomen. Maar waar het schip zich nu bevindt is nog onduidelijk. En er kwamen beelden naar voren van een helikopter met de Amerikanen die op het schip landen, bewapend en alles. En dat heeft tot veel commotie geleid. Dan gaan we naar Colombia, want de Colombiaanse president Gustavo Petro beschuldigt Donald Trump, de Amerikaanse president, van misinformatie over de strijd tegen drugshandel. En dit in een nieuwe confrontatie tussen de twee voormalige bondgenoten. In de afgelopen maanden heeft Washington Colombia de status van partner in de bestrijding van drugshandel ontnomen, sancties opgelegd aan Petro en zijn naasten en de Colombiaanse president ervan beschuldigd leider van een drugskartel te zijn. En Petro heeft nu de tijd genomen om al die beschuldigingen te ontkrachten, naast zich neer te leggen, terecht te wijzen. En hij is volgens hem is Amerika bezig met misinformatie bewust over Colombia te verspreiden. En daarmee blijkt weer dat zowel Venezuela als Colombia, onze twee grote buurlanden in het zuiden, problemen hebben met de Amerikaanse president Donald Trump. We houden het voor u in de gaten en dat blijven we doen hier bij Extra Journaal. Maandag zijn we er weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.